Ik wil niet naar de tandarts! En de tandarts moest daar bij de oren naar de tandarts sturen. Hij jammerde van... Oeh! En... Oeh! Maar jammer... Maar ja, het moest gebeuren. Oh jongetje, ik zie dat je dat niet wilt. Je doet net even zingen en je bent nog al zo groot. Dan zijn er geen tijgers en geen beren en geen leeuwen. En ook, jammer, hij bleef zo'n grijze jongen en schreeuwen. Ik wil naar huis! Ik wil niet naar de tandarts! Ik wil nu naar huis! Eerst schreef de tandarts keurig met dat hij toen hij opkeek van Toetje, toen was hij aan een eentje zoek. Ze zocht het op het tapijt. Achter het bureau. Ze keek het in de poppenkast. En het radio. En in de lade staat het dus. Waar was het nou niet, toch, die jongetje? Misschien is het wel weer ingesprongen. Toen hoorden ze het eens. Ha, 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 hachu! En kijk, daar zat jongetje in. Daar zat hij op die kast, heel veel en heel klein. Nu was het goed hier aan te doen. Nu moesten wij op goed. De boot die ging van en toen zei de tandarts, spoelt, ik ben van een grote jongen. Jazeker, ik ben een grote jongen en het deed heel veel pijn.